Het is maandag 27 oktober. Dit is de Sportcast. Mij on tafel, Cambuur-onvoller Jort van der Zanden. Dag Jort. Ja, het was een beetje de uitspraak van het weekend. De opmerking van Henk de Jong. En ik vraag me eigenlijk een beetje af. Hoe kijk je als je in de sneeuw hebt gescheten? Ik denk heel moeilijk en het idee dat er in principe niks gebeurd is. Ja. Roelof? Met rode oortjes. Andor? Ik denk vooral heel opgelucht, want dan is het is eruit. Oké, jongens, nou we hebben net zo weer een heel soort te bepraten in een nagelnaaie, grootvolle oorlevering van de Sportcast. Heerenveen speelt het maar nog 10 seconden officieel te gaan met 3-3 league in NAC Breda. En hij overwedstrijden komt er een eind onder ongeslagen status van Cambuur. De Ljouwerters verliezen mij 4-2 van RKC Waalwijk. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Ja, je viel het doorkomen. Het is RKC dat op een 1-0 voorsprong komt. Komt je de 2-0? Je komt de 2-0. Oh, het lijkt helemaal hier bij Cambuur. Oh, een eigen doelpunt! Oh, hij kopt op zomaar een eigen doel! De invaller, Gerrit Congolo. Potverdorie nog het aan. Potverdorie, het is NAC Breda. Die komt op 1-1. Ja, de Denzel Dumfries van de Hakema. Hij docht het. Wiebe Kooistra zet de stand op 2-1. Oh nee. Het is Sidney van Hooijdonk. Het is hier 2. Dit wordt de beste ruimte. Ja. Nou maakt het er hem. Nou, ik zeg naar een kans. Ik zeg naar een doelpunt. Oh. Bij jouw Cambuur het dors weer uit hand. Ja. Maas Willemsen tot het. De centrale verdediger. Václav Sijk. Hij doet het uitstekend. Ja! Václav Sijk bij de 3-2. Maar jongens, we gaan nog helemaal niks. Als het gewoon naast dan ik nog 3-3 bent, hè. Oh, daar komt hij nog. Daar komt hij toch nog. En hier aan tafel Ando Faber, Roelof de Vries en nogmaals Cambuur-onvaller Jort van der Zanden. Welkom mannen. Ja, geen rectificatie om mee te beginnen, maar we hebben wel wat, ook wel eens lekker, wel wat kritiek na aanleiding van afgelopen week. Want het was allemaal een beetje te jolig in deze tafel. Dus mijn verzoek is het om het wel wat journalistieker te houden. En ik begin bij jou Jort, want het is toch een beetje ongeschreven wet aan deze tafel dat de gast altijd een primeur heeft meegenomen. Dus wat is de primeur van jou? De primeur. Ja. Dat ik even met een... ben ik niet heel goed voorbereid. Ja, ik heb ze hebben mij op het hart gedrukt om alle informatie binnen de club bij me te houden. Echt waar? Een primeur. Klein tipje van de sluier, wat wij gewoon nog niet weten. Dat jij niet gaat spelen bijvoorbeeld woensdag, vanaf het begin. Dat wij ook zeker de beker heel serieus nemen. Oh, jullie nemen de beker heel serieus? Ja? Zeker. Heb misschien nog een onthulling over jouw grote vriend Luc Brouwers? Nee, ik heb hem ook. Hij heeft mij op het hart gedrukt niks te vertellen. Nee, want wij zeggen altijd Luc levert, hè jongens. Maar jij levert ook, hè? Ja, dat moet nog blijken vandaag. Ja, maar ik probeer wel altijd een beetje scherp uit de hoek te komen. Nou, we hebben hoge verwachtingen, Jort. Want iedereen die ik bij Cambuur spreek en die weet dat jij vandaag de gast bent bij ons, zegt: maken jullie een podcast van 2 uur? Weten jullie zeker dat jullie tijd genoeg hebben met Jort aan tafel? Dus we hebben hoge verwachtingen. Ja, want wat was jouw bijnaam? Ja, ik heb ooit de bijnaam Radio van der Zanden gekregen. En van wie kwam die bijnaam? Peter Hiballa. Peter Hiballa? Ja. Oké. En dat was gewoon omdat jij altijd maar door... vaak overal waar ik was en dan werd er gepraat en dat was ik vaak. En dan kwam hij weer een ruimte in en dan zei hij van Radio van der Zanden, hou nou eens stil. Zet die knop uit, hè. Zet die radio. Heeft geen uitknop, hè. Mark Diemers zei ook, voordat jij je ogen open hebt, dan praat je al. Ik praat mezelf, ik heb geen wekker nodig, ik ben mijn eigen wekker. Ik praat mezelf wakker. Ja. Maar goed, geen primeur dus, dat is jammer. Nee, ja, helaas. Nee. Andor, is er misschien nog een primeur? Tuurlijk. Ja, toch? Ja, tuurlijk. Maar was hem nou gelijk? Vertel hem maar, ja. Ismaël Baouf, de man toch een beetje van Cambuur de afgelopen weken, de wereldkampioen. Die staat in de belangstelling van serieuze topclubs uit meerdere landen. Spanje, Frankrijk, Engeland en Nederland. Die topclubs hebben zich al gemeld bij zijn management. Nog niet bij Cambuur. Lars Lamboy, de technisch manager, heeft nog niks gehoord.
Maar het schijnt gebruikelijk te zijn, daar weet Jort meer van, dat het eerst via de manager gaat van de speler en dan naar de club. Maar de kans wordt telkens groter dat hij in de winterstop al vertrekt. Helemaal nu hij natuurlijk ook is opgeroepen in de voorselectie van Marokko. Voor de Afrika Cup. Maar die grote clubs zijn ook op de hoogte van de transfersom die hier aan deze tafel bepaald is. Van 6,8 miljoen. 5,7. Exclusief bonus. Ja, dat lijkt me wel. Want ik bedoel, iedereen kijkt de Sportcast. Dus ook die grote clubs uit Frankrijk en Spanje, et cetera. Ja. Is dat wel een beetje een reële vraagprijs? 5,7 miljoen per Ismaël Bahouf? Je mag vragen wat je wil natuurlijk, dat is het probleem. Volgens mij heeft hij een vrij langdurig contract. En, hij is jong. En jong, en dat nemen ze vaak al mee. Dus als ze dat ervoor kunnen krijgen, dan... En jullie hadden vanochtend een heel mooi welkom voor hem. Want hij kwam vanochtend weer op de club na zijn avontuur. Kunnen we even naar kijken? Want dat ging met confetti en applaus, geloof ik, hè? We saw also some rumors about interest of bigger clubs. De Eredivisie, Feyenoord, AZ, Ajax, PSV. What did you know about that? I don't know nothing because what I say before, I don't think about that. I just think about the pitch and give myself on the pitch. To be honest, I just play football. Like if it's come, but no, I don't think about that. Jort, je hebt natuurlijk gevoetbald in Schotland. Jij moet een beetje lachen om dit Engels, hè? Zeg het maar gewoon eerlijk. Het is niet heel goed. Van boven hoop je niet van mij. Maar ik moet ook zeggen, ik heb ook teamgenoten die dit niveau niet eens aanraken, denk ik. Nee, maar hij zegt het is een hoge allo gehalte. Van een beetje wel, ja. Dat is die andere van Fawlty Towers. John Cleese. Zo, je kent je klassieke zelf. Dat is al de hele tijd namelijk. Maar, ja, maar je hebt tegenwoordig hebben ze op van die discjes gezet. En dan kun je nog steeds terugkijken. Dus dat is wel lekker. Ik heb hem weer op YouTube. Maar ik heb ook nog een nieuwtje over Bahouf. Want ze zijn bij de koning geweest. En ze hebben allemaal, of de kroonprins, ze hebben allemaal een cadeautje gekregen. Weet je hoeveel? Ze hebben allemaal geld gekregen. Hoeveel geld denk jij dat de spelers hebben gekregen? Per persoon. Per persoon. Nou, Roelof, Jort, jullie mogen gokken. Ik gok, dat is zo gevaarlijk. 50.000. 50.000? Ja. Ja, Roelof knikt. Je zegt het zo van, dus dan zal het wel... ietsje hoger. Ik zou ook iets hoger inzetten. Wel toch wel, dan is het 500.000. Nou, dat is wel heel veel. Maar goed. Toch 3 ton, jongens. Nee, 3 ton. Dat is niet de neus. De neus, ja. Dan had ik nog een weekje vakantie gepakt, denk ik. En nou goed, hij is dus ook opgeroepen voor het nationale elftal. In ieder geval de voorselectie van Marokko. Ja, het schijnt dan in een interlandperiode in november hebben we straks weer 1. Dus dat is nog niet de Afrika Cup. Maar het feit dat hij in een voorselectie zit, dat geeft wel aan dat hij in beeld is natuurlijk voor die Afrika Cup. Ja, en nu heb ik nog meer goed nieuws. Oh. Ja, want uit zeer betrouwbare bron. Bij Cambuur. Cambuur hoeft helemaal niks te betalen aan Anderlecht. Geen gelimiteerde afkoopsom. Geen doorverkooppercentages. Alles is voor Bassi. Nou, 5,7 miljoen. Rechtstreeks. Hartstikke goed. Nou goed, Bahouf weer terug. Betekent dat ook gelijk dat Jordan Berghout nou zijn basisplaats weer kwijt is? Of moet ik dat toch even vragen aan... Ja, voor zover ik weet, maak ik de opstelling niet. Nee, maar jij weet wel, je hebt inside informatie. Ja, het is gewoon maandagochtend geweest. Hè. We hebben gewoon lekker getraind. Krachttraining was niet doorgegaan in verband met de wedstrijd. En we zijn lekker behandeld en naar huis gegaan. Of naar huis, hier naartoe. Oké, nou goed. Dus, jij gaat niks ik weet echt helaas niks. Ja. Oké, nou goed. Dan gaan we gelijk beginnen met de stellingen. Je weet hoe het werkt, Jort. Een stelling beantwoorden met ja of met nee. En dan kunnen we er altijd later weer op terugkomen. En de eerste is voor jou, Jort. Wij gaan woensdag weer verliezen van RKC. Want we nemen de beker niet serieus. Nee. Roelof, Heerenveen heet nou officieel een laatste minutencomplex. Nee, daar kom ik op terug straks. Nee. Oh. Ja. Andor, Wiebe Kooistra wordt beter als Denzel Dumfries. Nee. Dat is allemaal nee, jongens. Dat Robin Veldman onder een safvolle verdediger zien brocht, dat is vreegje om problemen. Nee. Ook dat kan ik uitleggen. Andor, Cambuur mist een echte nummer 9. Ja. En de laatste is voor Jort. Ik ben de nummer 9 van Cambuur. Ja. Ja? Oké, ik heb een spelletje voor jou, Jort. Ik ga nu een aantal namen van spelers opnoemen. En als jij denkt dat die speler beter is dan jij, dan zeg je dat. En anders hou je gewoon stil. Ja? Dus ik ga een aantal spelers opnoemen. En als jij vindt dat jij jezelf beter bent,
Hoef je niks te zeggen. Maar je zegt een aantal, maar als het er... Dan kan ik bij 1 blijven dan. Ja, nee, ik noem, jij zegt of als je stil bent, dan ben jij gaan we weer verder. Dan gaan we weer verder met de volgende. Ja. Nou, dan beginnen we met de eerste. Jonathan Afolabi. Ik hoor niks. Tony Rilke. Ik hoor niks. Remco Balk. Ik hoor niks. Kian Visser. Ik hoor niks. Nicolas Binder. Ik hoor niks. Cristiano Ronaldo. Ja. Toch wel. Maar ik zat even te twijfelen bij de eerste. Ik dacht, wie is dat ook alweer? Maar Jonathan Afolabi? Nee, ja, dat heb ik gemist, denk ik. Nou, dat denk ik wel. Dat kan je bijna niet zijn ontgaan. Dat was je voorganger bij Cambuur. Oh, die geblesseerd was. Je hebt weinig gemist eigenlijk. Want je was eigenlijk alleen maar geblesseerd. Korte samenvatting. Hij kwam eind augustus vorig jaar. Kwam niet fit binnen. Gehuurd van Kortrijk. In oktober een aantal wedstrijden gespeeld. Uiteindelijk weer geblesseerd geraakt. En eigenlijk de hele tweede seizoen zelf niet meer meegedaan. Toen hebben ze Hilterman nog gehaald in de winterstop. Maar Cambuur had vorig jaar gewoon een gigantisch spitsenprobleem. Die had zomaar beter kunnen zijn dan toch? Maar deze man had Achillespezen van papier-maché. Ja, dat was wel de eerste Lukaku werd hij genoemd. Nou, ja. Maar goed, jij bent dus eigenlijk, zeg je zelf, de absolute nummer 9 van Cambuur. Terwijl dat toch eigenlijk niet jouw favoriete positie is? Dat blijkt uit? Nou, dat heb je zelf wel eens een keer gezegd. Ik ben eigenlijk meer een 9,5. De positie bestaat niet. De 9,5 positie. Nee, en dan kom je al gauw uit op de 9. Op 9, ja. Dus eigenlijk vind jij wel de spitspositie... op papier, de spitspositie op papier, dat is denk ik wel mijn beste positie. Ja, want je scoorde 2 keer tegen Jong PSV. Ja. En toen dachten we allemaal van, na afgelopen jaar met Afolabi, dit is hem. Ja, dit is hem. We hebben hem. De ketchupfles. Ja, maar goed, dat was september, Jort. Ja, en intussen zitten we bijna in november. Bijna, hè? Bijna. Ja, bijna. Scoren, dat is dan even lastiger de afgelopen weken. Alhoewel, ik vind als spits, en dat is makkelijk zeggen als je een tijd droog staat, dat doelpunten maken niet je enige taak is. Wel de belangrijkste uiteindelijk, maar ik denk het complete plaatje, het combinatievoetbal, het kunnen doorspelen via een spits, dat ook wel heel belangrijk is. En doelpunten is natuurlijk altijd lekker voor jezelf en voor het team en voor de media blijkbaar ook. Maar ik heb altijd begrepen, spitsen leven van doelpunten. Ja, dat is een soort zuurstof. Ja, dus dat is die 9,5 wat er toch een beetje in zit dan, denk ik. Ja. Maar dat goed, want daarom zei ik net ook, als ik naar jullie spel kijk, dan de positie die Remco Balk nu bekleedt, daar denk ik, daar zou ik jou misschien wel liever zien, ondanks dat Balk het heel goed doet. Want jij bent misschien niet een echte, inderdaad, 9 die verslaafd is aan doelpunten. Die 's nachts niet slaapt als hij niet scoort. Jij bent wel iemand die wel in de positie komt en inderdaad in het doorvoetballen als kapstokspits heel belangrijk bent, in het druk zetten. Dus als je nou op 9 iemand hebt die leeft van doelpunten, die er 15, 20, 25 in een seizoen inschiet, dan kun jij vanuit die 10, 9,5 spelen. Daar schiet jij er ook 10 in. Maar dan heb je nog een doelpunt te maken, zeg maar, naast jou. Aten Mosachtig dit. 19, 13, 15. Ja, het is, mijn wiskunde heb ik wel laten vallen. Oh, dit was ingewikkeld. Nee. Ik vind het altijd heel makkelijk. Hè. Kijk, het is een beetje wat Manchester City had. Hè, dat ze dachten van, hetgeen wat wij tekort komen is een type Haaland. En toen kwam Haaland en die heeft natuurlijk een slecht voorbeeld voor mezelf trouwens. Maar, en die werd binnengehaald als, die gaat dan de doelpunten maken. Maar kijk, een typische nummer 9 die bijvoorbeeld echt leeft voor de goals. Dat is ook niet zomaar dat je die kan halen en dat je altijd weet, die maakt er 25, maakt er 30. En, hoeveel maak jij er dit jaar? Ik sta op 2. Dus, ik zou laag inzetten. Kijk, ik ben nooit een spits geweest die 20, 25, 30 goals heeft gemaakt. En, maar 15? 15. Ik ga normaal gesproken, dat is altijd lastig te zeggen. Maar dat is wel een beetje, ik ben een spits die en meevoetbalt en zijn doelpunten meepikt. En ook wel wat assists kan geven. En, maar Cambuur wil bovenin meedraaien. Sterker nog, Cambuur wil eigenlijk het liefst rechtstreeks promoveren. Dan moet je bij de bovenste 2 eindigen. Dan moeten spitsen toch eigenlijk wel 15 in kunnen schieten. Dat moet wel kunnen, maar het is geen garantie voor promotie. En volgens mij is Go Ahead Eagles ooit gepromoveerd met Sam Beukema als topscorer. En die was centrale verdediger. Ik wou maar net zeggen, ja. Toch ben jij ook heel erg belangrijk als kapstok. Want daar hebben we Henk de Jong even naar gevraagd. Even luisteren naar Henk de Jong. Hij wordt aanspeelpunt of op eigen helft binnen. Hè? Dus als ze helemaal ver zitten, dan mag ze een bal vallen laten kennen.
Dus als wij heuger op veld binnen, dan moet die jongens eigenlijk aan één ding bezig zijn. En dat is, hoe staan we voor de goal? En, want dan voetballen we er vaak wel terug in of omheen. En dan moet ze eigenlijk net mee voetballen. En daar ben we wel mee bezig. En dat zeg ik in de training alweer om. Ik zeg het in de beelden van de wedstrijd al meer alweer om. Dat ze steeds met je bij het beeld kunnen binnen. Dat moet dan goed vallen. En dan gaat hij nog hulp op de goals match. Weer gokstop? 10, 25? Nee, maar daar wil ik geen druk op lezen. Bij zo'n jong jonkje. Jonkje. Kon je wat verstaan? Ja, het is een zwaar accent, zie ik het nu. Ja. Het is een taal, maar ik zie het een zwaar accent. Brabants is een accent. Ja, maar goed, daar is hij dus belangrijk in die rol als kapstok. Absoluut, helemaal. En in het zie voetbal jij hem niet als nummer 9, zei je net. Nee, Cambuur miste nummer 9. Nou ja, en dat heb ik dus net uitgelegd. Omdat ik voor de 9-positie, dat je daar denkt aan inderdaad een spits die leeft van doelpunten. Ja, ik kan het wel weer gaan uitleggen. Maar en dat ik denk dat Jort vanuit de 9,5/10 nog belangrijker kan zijn. Want ook nu, samen met Remco Balk, zetten jullie vaak de tegenstander vast. Jullie zijn in het druk zetten heel belangrijk. Jij bent als aanspeelpunt heel belangrijk. Als jullie vanuit achteruit gaan voetballen, niet kunnen voetballen en de lange bal spelen. Maar dat zal toch ook deze geweest, dat ze Binder halen als echte spits en hem erachter. Dat zal toch het voornaamste principe zijn geweest? Ik denk dat in de zomer misschien de uitgangspositie is geweest. Maar ja, toen ging... Geen idee Denk je niet dat ze dat gedacht hebben? Toen raakte Binder geblesseerd. Nou ja, en die toen, positie achter de spits en vanuit daar spelen, die is ook wel meegenomen. Ja, dus, maar ze zijn wel op de hoogte geweest van dat beide posities voor mij wel geschikt kunnen zijn. Maar hoe goed is die Binder eigenlijk? Want jij traint elke dag met hem. Ik kan er geen race van, gaat hij nu zeggen. Nee, ja, kijk, je ziet wel, hij is echt wel een sterke jongen en hij kan goed afwerken, links en rechts wel. En, marathons lopen, kan hij ook goed. Jij zegt het, marathons? Ja, daarom was hij gelijk in het begin geblesseerd. Hij een marathon had gelopen. Ja, dat is niet heel handig als voetballer. Nee, toch? Nee, ja, ik sla over dit jaar ook. Nou ja, kijk, hij heeft natuurlijk een beetje pech gehad met zijn blessures. Een beetje terugkomen van wedstrijdritme. Kijk, dat zijn wel allemaal dingen die als voetballer wel heel belangrijk zijn. En dat zie je wel dat hij nou een beetje mist. Maar ja, voor hetzelfde geld is die ketchupfles... als je maar zie je hem wel als een concurrent? Op 9? Hij is een spits. En hij kan in de spits spelen en hij heeft in de spits gespeeld. En ik ook. Ja, dan ben je automatisch concurrent, toch? Zo is dat. Even een blokje in het Fries, jongens. We gaan even een blokje in het Fries doen. Sorry, Jort. Grains, Utrecht, Go Ahead Eagles en nou NAC Breda. Van de vierde op een keer op Riege, Roelof, krijgt Heerenveen een doelpuntje in de slotfase. Nou werd uit een ingooi van Oliver Brouwde. Ja, ik ben kijk bij de Club West. Fabrizio gemaakt op VVV Heerenveen vanmorgen. En daar kwam dat natuurlijk ik weer eventjes voorbij. Nijswarg verliezen? Ja, nou ja, ik begon maar de vraag in Veldman van, ja, ben je toch altijd zagrijnig? Nou ja, nee, want je moet schakelen naar de wedstrijd en et cetera. Maar ik heb je wel voor. Hij vertelde ik dat hij hem correct eventjes omdraaide naar de bank en zei van, ja, nou eventjes, we moeten nu die laatste seconde nog even uitspelen en dan is binnen. En hij draaide hem om en hij die ingooi dus even mist. En dus toen lag die bal op de achterlijn, werd die bal voor je en werd die bal inscript. Maar nevens mij wie wat consternatie op de bank, omdat de blessure er van Bernd Klaverboer, de doelman. En Heerenveen mocht net meer wisselen. Nee. Want op een gegeven moment die Noordin Bakker het shirt al uit, haast, die woer wel invallen. Maar Heerenveen mocht net meer wisselen. Ja, en dan is de vraag van, ja, wie van de spelers gaat nu zo meteen op goal staan? Ja. Letten die blikken dat die blessure van Klaverboer, nou dat voelt al even wel wat mooi. Ja, hoefde dus net. Dat hoefde net, maar dat wisten ze net zeker. Want ja, hij wie natuurlijk blessure rekken bij Jong Oranje. En hij draait hem om. En dan komt die belachelijke ingooi van Oliver Brouwde. Maar toch stond ik, toen Klaverboer mogelijk blesseerd het veld verlitten moest. Toen dat idee wie van de Martin Keeper in. En wat toch toen? Dat werd Noordin Bakker? Nou ja, ik zeg dus de monitor van mij steen. Ja. En Noordin Bakker die zei van ik toch. En die hier het shirt al uit. En Andries Noppert heb ik nergens zien. Die zit ergens in de klaaikamer. Dus toch nu hem. Noordin Bakker is de tweede keeper. Dacht ik. Ja. Maar dat hebben we natuurlijk even gecheckt. En hij zei, nee, wij gingen wel vrij gauw terug dat die vijfde wissel al west wie. Ja. Dus het ging even om het shirtje van Noordin Bakker. Noordin Bakker moest dan zijn shirt uitwan. Voor een veldspeler. Ja, en toen wien zij nog gewoon het bakkelijn van ja, wie wordt dan die veldspeler? Want ik zei, ja, dat scenario hadden jullie dus niet even voor ogen. Nee, we hebben niet van tevoren bedacht welke veldspeler. Is dat bij jullie het geval? Als er de keeper uitvalt, welke veldspeler komt dan op goal? Nee. Maar ik ga ervan uit dat ik dat ben. Ja. Ik heb het dus eerder gedaan. Dus echt waar? De clean sheet gehad. Dus het lijkt me dat hij daarvan op de hoogte is. En ja, bij ADO een keer of niet? Bij NAC een keer. Bij NAC? Maar jij zweeft dan een bal uit de kruising? Ja, ze moeten hem niet te strak schieten. Maar als hij even onderweg is, dan... Wie was dat? MVV.
Oh, echt waar? Ja. En hoe lang heb je ongeveer op goal gestaan? Een kwartier. Een kwartier. Ja. En de 0 gehouden? Ja, uiteraard. En had je ook een paar goede reddingen waarvan je af en toe Ik heb nog een voorzetje uit de lucht geplukt en zo. En ik heb het altijd met de keepers wel over van hoeveel clean sheets zij hebben in de play-offs en zo. Maar dat ze kunnen niet aan mij tippen wat dat betreft. 100% scoren gewoon. Ja. Uitstekend. Nou ja, goed. Naar Ouderin bij Heerenveen, wie elke niet knap chagrijnig. Zo ook Joris van Overheem. En ik vroeg aan Joris van Overheem van, ja, wat hij tocht, doet de liedmaker dus voel een paar seconden van de eind. Ja, ik moet heel eerlijk zeggen, dan is de eerste gedachte weer, niet weer. Dus ja, het is wel iets, als het 4 keer gebeurt in, 10 wedstrijden, 9 wedstrijden, dan is het geen toeval meer. Dan is het sowieso geen toeval meer, maar dan gaat het ook leven in de groep en ook in het stadion. Had ik dat deze wedstrijd niet per se, dat ik dacht van hij gaat nog vallen aan hun kant, of bij ons in het net. Maar ja, doodziek. Hoe voorkom je nou echt dat dit in de kopjes gaat zitten? Hoe doe je dat? Nou ja, daar zijn we een beetje laat mee, denk ik. Het zit er al in. Nou ja, als het 4 keer gebeurt, dan zit er wel in. Maar ja, we moeten een oplossing vinden. En niet dat het niet de 5e keer gebeurt. Dus misschien een keer met 2 doelpunten verschil de 90ste minuut ingaan. Nou, dat lijkt me een goede tip van Joris. Maar ja, ik weet niet, de moedeloosheid straalt er een beetje vanaf. Wat is jullie indruk? Ik moet wel zeggen, ik heb het nog even teruggekeken. Wat me wel opviel, was de rol ook van Overheem en Hopland. Want die stonden vrij diep bij die ingooi. Mm-hmm. Dus op het moment dat die ingooi komt, staan er eigenlijk maar 3 verdedigers van Heerenveen tegenover 3 aanvallers. Dus eigenlijk stonden ze 1 op 1. Dan denk ik, ja, waarom staan Hopland en Van Overheem en Brouwers dan voor de bal? En helemaal verderop stonden Gurbus en Saik nog. Ja, je wil je niet onderbreken, maar eigenlijk ging alles fout. Op dat moment. En gewoon in 3-4 seconden tijd. Iedereen, degene die niet naar de bal moest lopen, liepen naar de bal toe. Degene die Nassau moest dekken, Hopland, maar die liep hem uit zijn rug weglopen. Die ingooi kwam verkeerd. Volgens mij was het Vente, die bijna zijn lies afscheuren op het moment dat hij de bal weg wilde trappen. Daardoor is hij nog een vraagteken ook voor de wedstrijd tegen VVV. Die ingooi was natuurlijk waardeloos van Brouwde. Daar begon het trouwens wel mee, hoor. Dus eigenlijk Brouwde constateren, jongens, door de ingooi van Oliver Brouwde speelt Heerenveen in de slotfase gelijk tegen NAC Breda. Ja. En mis je ook nog eens een keer je clubtopscore in de eerste ronde van de bekertoernooi. Lekkere ingooi van Oliver Brouwde. Lekker Ollie. Nee. Maar het is natuurlijk wel de 4e keer dat Heerenveen in de eindfase een overwinning over punten weggeeft. Dat er in de eindfase het doelpunt tegenvalt. Wat vind jij van het wisselbeleid daarin? Ja, daar kunnen we het even over hebben. Want hij bracht. Sorry dat ik jou een vraag stel. Nee, dat geeft helemaal niet. Maar de vorige keer tegen Telstar zeiden we eigenlijk, Robin Veldman komt te laat met zijn wissels. Hè? Want hoe heet die spits ook weer? Zonneveld, die kwam erin. Lange jongen, die kopte alles richting goal. Mm-hmm. Waarom breng je niet eerder Sam Kersten? En nu bracht hij wel Hopland als verdedigende middenvelder, controlerende middenvelder. Van Zakariet is ook controlerende. Ja, hij bracht precies. Petrov inderdaad. En wie bracht hij nog meer? Ik vergeet er nog eentje. Zij kwam natuurlijk nog in, maar Kersten. Maar nu ook weer een teleurstellend resultaat. Dus eigenlijk kan je constateren, hij doet het nooit goed. Bullshit. Ah, kijk. Dat zei Veldman, zo net, toen ik bij het persmomentje was. Ja. Ik confronteerde het ook even mee van, wat vind je daarvan? En ik moet zeggen dat ik het zelf wel. Wat vind je waarvan? Van het kritiek op zijn wisselbeleid. En dat het dus nu, dat je 4 keer in de eindfase een overwinning of punt hebt weggegeven, heeft dat dan ook te maken met wisselbeleid dat je toepast. Ik vind het zelf wel een beetje lastig, want op het moment dat je voorstaat, wil je die voorsprong vasthouden. Hoe doe je dat? Doe je dat door een beetje op zijn Cruyffiaans en Van Hanegem, die dat altijd zeiden. Die zei altijd van, dan moet je zelden blijven spelen, er lekker onderuit voetballen, niets gaan veranderen, want je staat ervoor en je moet die overwinning gewoon binnenslepen. Maar zeg dat maar eens in Italië, of misschien zelfs wel in Engeland, flikker er gewoon een extra verdediger bij, zoals hij dus tegen NAC eigenlijk deed, met Hopland, Kersten, Petrov. Dat is ook goed. Ja, maar volgens mij is allebei waar. Maar moet je dan zeggen van, oké, omdat je hem dus die overwinning uit handen geeft, komt het door die wissels? Nee, dit komt puur door de waardeloze ingooi, denk ik. Hoe kijk jij daarnaar, Jort? Nou, het ligt er ten eerste al aan of hij 4 keer hetzelfde wisselbeleid toepast. Kijk, als hij 4 keer ander wisselbeleid heeft, dan kun je niet zeggen, oké, dit is het wisselbeleid en daardoor gaat het fout. Nee. En ik vind het ook altijd wel lastig. Kijk, je roept dit ook vaak een beetje op jezelf af, vooral bij een tegenstander die bijvoorbeeld jongens heeft die sterk zijn in de 16, kopsterk zijn, en je gaat een wissel inbrengen, verdedigend, waardoor je veel in je eigen 16 terechtkomt. Ja, of je gaat
zeg maar, opportunistisch aanvallender wisselen, waardoor je wat meer druk hebt, waardoor je ze daar eigenlijk vast probeert te zetten. Ja. Dat probeerde hij eigenlijk bij Telstar. Hè? Dat ze voor die vastzitten met Saïk, dat die lange ballen niet komen. En nu gingen ze allemaal een beetje terughangen. En ook inderdaad weer lange ballen van NAC Breda. En nu bracht hij wel heel veel verdedigers. Maar maar dan is het steeds ander wisselbeleid. Dus je kan niet zeggen van... misschien is het dan zijn wisselbeleid. En niet per se het verdedigend wisselen of het aanvallend wisselen wat het probleem is. Want blijkbaar in alle twee de situaties gaat het fout of bijna fout. Ja. Nou, Veldman zegt dus ook, bij al die 4 momenten ging eigenlijk al een persoonlijke fout of een teamfout aan voordat die goals vallen. Dus dan kun je ook niet het feit dat die wissels daaraan bijdragen, dat kun je niet aan elkaar koppelen. Ja, zit ook wat in. Ja. Want inderdaad... ik vond dat hij het wel goed uitlegde. Ik vind eigenlijk zelf ook niet zo goed wat ik ervan vind. Nou, één ding weten we wel. Cambuur of Heerenveen heeft natuurlijk de hele keeperssoap achter de rug. Hè, met Noppert en alles. En noem alle namen maar op. Had Heerenveen afgelopen vrijdag Jort van der Zanden op doel gehad, dan was je er sowieso niet in gegaan. Toch, Jort? Statistisch gezien niet, nee. Hey jongens, Henk de Jong, die zei afgelopen vrijdag over die 4e man. Hij keek me aan alsof hij in de sneeuw had gescheten. Kennen jullie die uitdrukking? Ik heb gehoord later dat het dus een Friese uitdrukking is. En dat hij die in het Nederlands vertaald heeft. Maar wat de betekenis is, dat weet ik. Hij was er niet blij mee in ieder geval. Die 4e man niet. Nee, ook niet, denk ik. Henk ook niet, nee. Henk ook niet? Ja, het lijkt me niet dat hij blij was met in ieder geval met de blik van de 4e man. Nee, dat denk ik ook niet. Maar ik kende die uitdrukking ik ook niet. Nee. Nou goed, dat had natuurlijk alles te maken met het feit dat in de ogen van Henk had Cambuur een strafschop verdiend. Ja, dat was vrij duidelijk. Hè. Op Marsman... die krullenbol. Ja, precies. Jij mag die krullenbol zeggen. Ik zeg Marsman. Ja, maar dat zei Henk ook. Die kreeg een aantal noppen op zijn enkel. Altena was veel te laat. Dat had in ieder geval een strafschop moeten zijn. En misschien ook nog wel een rode kaart. Dus in die zin snap ik dat Henk de Jong daar wat van zegt. Opvallend is het wel, want hij zegt niet heel vaak iets over scheidsrechters en beslissingen. Nee, hij is wel van plan om dat vaker te gaan doen. Ja. Weet je wat mij opvalt? Dat hij heel vaak zegt dat hij... Ik zeg nooit wat over de scheidsrechters zegt. Dat sluit ik ook niet uit, want een week eerder ging het ook over scheidsrechters. Het is niet zo de kiesrechters, maar dat zeggen heel veel trainers trouwens. Ik zeg nooit wat over de scheidsrechter en vervolgens gaan ze er wel wat over zeggen. Maar nu was het gewoon duidelijk. De Henschens scheidsrechter zat fout en Cambuur had in ieder geval een penalty moeten hebben en tegen die man had... maar uiteindelijk verlies je dus wel van RKC. Daarvoor ook al een gelijkspel tegen Almere City. Dat zijn 5 punten in 2 wedstrijden. Die buffer op de nummer 2 of op de nummer 3, die ben je nou kwijt. Dat verschil was eerst groter. Ja, zeker. Ja, of kijk je nog helemaal niet naar het klassement? Dan moeten wij dat misschien ook wel helemaal niet doen. Ik denk dat het wel heel vroeg is om naar een klassement te kijken. Je hebt niet elke tegenstander nog gehad. En natuurlijk, ik denk vooral omdat die buffer eerst zodanig groot was. Waardoor je heel snel gaat kijken van zo, kijk naar dat verschil. Is dat nog te overbruggen over een heel seizoen? En ik denk, ik vond het altijd heel vroeg. Want dan vaak hoorde je wel overal van het verschil is 8 punten, 7 punten, 9 punten. Als we deze winnen kunnen we eens op 12 punten zetten. Dat soort teksten vaak. Dat komt denk ik ook omdat de mensen, de fans niet zulke hoge verwachtingen voor jullie hadden. Wel dat jullie zouden meedoen bovenin. Maar al zo vroeg bij de eerste 2 met een grotendeels nieuwe ploeg. Ja, dat wekt ook verwachtingen natuurlijk. Ja, ik kan me wel voorstellen dat ze verrast waren en dat er in één keer een gat ontstond. En dan wordt het gat wel een beetje een dingetje. En natuurlijk wordt het binnen de ploeg ook wel besproken. Hè, van kijk eens wat Roda doet. Om te kijken of je dat gat kan vergroten. Alleen, het is heel cliché, maar je moet een beetje wedstrijd voor wedstrijd kijken. En ik denk... maar is ADO wel weg in jouw ogen? Want die winnen alles, hè? Ik heb ook ooit bij ADO gezeten in een flow dat we dachten van wij worden nog eerste. En dat stortte ook toen een beetje in. Dus het kan nog mis. Was jij dat toen tegen Excelsior? Was jij daarbij toen? Was ik al bij, ja. Sorry dat ik over begin dan. Ja. Toen hadden wij de dag na hier Dijkhuis aan de telefoon. Weet je dat nog? Nee, dat weet ik niet meer. Nee, dat was Den Haag Excelsior was die wedstrijd. Waarbij natuurlijk al die Hagenezen het veld opkwamen. Die wedstrijd. Die wedstrijd. Ja. Nee, daar ben ik niet bij geweest. Okay. Maar 2 jaar later... toen zat ik er wel. Toen speelden we weer tegen Excelsior in de play-offs. Toen ging Excelsior er later uit tegen Almere. Ik denk het wel, ja. Maar goed, je zegt eigenlijk met zoveel woorden van... het kan nog altijd misgaan voor ADO. Ja, want kijk, zij zitten zo in een enorme flow. Hoe gaan zij dadelijk om met dat ze een keer tegen een zeepert aanlopen? Hè? Kan best dat ze 21 november, toch?
Of eerder. De week ervoor misschien. Ja. En dat is ook altijd maar de vraag, hoe gaat zo'n team daarmee om? Kijk, nu er zit alles mee. En natuurlijk, ze spelen goed voetbal en ze domineren. Maar ja, ze gaan dadelijk ook tegen een blessure aanlopen. Hoe gaan ze dat oppakken? Dadelijk verlies je een keer heel ongelukkig met 3-0. Dat kan, hè, dat er 3 ballen in gaat en bij ADO niks. Hoe gaan ze daarmee om? En ik denk dat die situatie, die gaat gegarandeerd een keer voorbij komen in zo'n seizoen. Die zullen niet alles winnen. En, kan ons niet snel genoeg, hè? Nee. Kan ons niet snel genoeg. Hey jongens, er liggen hier 2 kaarten op tafel. Pak ze er maar bij, Ander. Want Ander is altijd verantwoordelijk voor de quizvraag, de prijsvraag. Als Geert er niet is, hè? Als Geert er niet is, anders doet Geert het. Ja. Maar Geert is er dus niet. Wil je wat zullen we doen, jongens? Een makkelijke vraag of een moeilijke vraag? Nou, zeg het maar, Jot. 1 tegen 100 tactiek is altijd een moeilijke vraag, toch? Een moeilijke vraag? Ja, een moeilijke vraag. Nou ja, bij Cambuur speelt Djermoumi. Die maakte zijn debuut in het betaalde voetbal bij Jong Ajax. Maar uit welke jeugdopleiding komt hij? Zo is het wel een hele moeilijke vraag. Dat is een moeilijke vraag. Nou, kom maar op. Oké, dit binnen 2 kaartjes voor Cambuur Jong Ajax. Onkomende sneun om 8 uur. En de kist erbij wijzen. Dan was antwoord Jan op de vraag uit welke jeugdopleiding Dia Djermoumi komt. Hij kwam van Jong Ajax naar Cambuur, Aron Simmer. Had nog net zo volle spelen, want ziek, zwak, misselijk, blesseerd, van alles en nog wat. Maar misschien speelt hij sneu wel. En daar kist ook dus bij wijzen. Maar bij welke club speelt hij in de jeugdopleiding? Stuur het antwoord naar sport@omroepfriesland.nl. Zet er in ieder geval jouw adres bij. En doe dat echt, want er zijn nog een heel soort die dat net doggen. Telefoonnummer hoe net. Arin het deze weekend namelijk. Gint die het om te bellen. En dan kun je deze 2 kaartjes winnen. Hartstikke goed. Is het een moeilijke vraag? Zo, moeilijke vraag? Ja, ik heb een vermoeden, maar ik weet niet zeker. Wat is jouw vermoeden? Ja, ik dacht, hij komt uit Leiden natuurlijk. Dus ik ga dan uit van Den Haag. Maar, dat is al fout. Maar goed, misschien kunnen we ook een makkelijke vraag erbij doen. Bij welke vraag speelde Djermoumi voordat hij naar Cambuur ging? En dan mogen de mensen zelf bepalen op welke vraag ze antwoord willen geven. Want wij willen gewoon... Wij willen van die kaartjes. Bedankt. Wij willen sowieso niet naar Cambuur. Ik vloot net heel zacht het clublied. Hoorden jullie dat? Ja, ik hoorde je wel fluiten. Ik hoorde je fluiten. Maar dat was een antwoord op de vraag. Ik denk een sluik antwoordje. Oh, dus de mensen moeten nu gaan terugspoelen? Ja, kan tegenwoordig. Oh. En dat het clublied dus dusdanig bekend is, dat zegt ook al. Het was niet Den Haag. Nee, zeker niet. Tiesje, dan speelt Heerenveen dus. Ja, Tiesje, morgen. Dan speelt Heerenveen tegen VVV Venlo. Oh. En jij bent net bij de persconferentie geweest, Roelof, dat had je net verteld. Best moment. Maar wat is het nieuws voor de rest? Het grote nieuws? Heerenveen neemt de beker wel serieus. Noordin Bakker op een goal? Nee. Klaverboer op goal. Ja, kunnen we anders even luisteren naar Robin Veldman, dan kan je daarna verder. Oh ja. Normaal gesproken gaan we niet wijzigen. Hè? Dus je hebt bij mij ook al gezien dat wij vasthouden aan formules waar we langere tijd aan kunnen werken. Dus ik verwacht sowieso niet veel wijzigingen. Dus het is net zo omdat het een bekerwedstrijd is, dat je oren keuzes maakt. Nee. Kijk, de beker is eigenlijk een korte ronde of een korte route naar Europa. Hè? En we hebben een koers naar Europa uitgestippeld als club. En dan kan ik wel gaan zeggen van dan moet die ook even spelen. Maar het is topsport. Ja, koers naar Europa, daar heb je het ook vaak over met Luc Brouwers. Volgens mij heb ik hem hierop aangesproken. Ja. Echt waar, ja, maar het is gewoon de standaard tekst. Een beetje als er... Kijk, natuurlijk die beker wordt in de media vaak bij clubs die waarschijnlijk niet winnen. Vaak besproken als, hoe gaan ze hiermee om? En dan hoor ik denk ik misschien wel voor de helft van de keren iemand zeggen van, kost ze weg naar Europa. Ja, maar ik was dus bij Telstar uit. En ik was daar inderdaad jouw maatje Luc Brouwers aan het interviewen. En Luc levert. Want Luc levert. Luc interviewen we gewoon altijd. En Luc zegt op een gegeven moment gewoon echt bloedserieus... wij willen het 4e beker doen, want dat is de kostenweg naar Europa. Ik denk, hij maakt een grapje, maar hij was bloedserieus. Ja, dat is natuurlijk, want kijk, Luc is een goede vriend van mij, maar Mats Dijl, dat is ook een goede vriend van ons. En die zit nou in Europa. Ja, die zei het ook altijd. Eagles, wat niet, ook niet op de nominatie staat om de beker te winnen elk jaar. En ik denk dat we daarvan een soort van geleerd hebben van, alles kan. Scoort gewoon de winnen tegen Aston Villa. Ja, en ik denk dat Luc dacht van, als dat als Mats het kan. Maar als Go Ahead Eagles het kan, dan kan Heerenveen het natuurlijk ook, hè. Dus ik moet wel zeggen dat ik geloof ook wel dat hij gelooft daar ook wel in, hoor. Ik denk ook echt wel dat hij vindt van... Je hoeft maar... Het hoeft maar... Je komt 2 moeilijke tegenstanders tegen waarschijnlijk in de route naar de finale. Bijvoorbeeld een Quick Boys. Ja, maar ik heb wel eens in een kwartfinale ooit tegen VVSB gestaan. Ja. Nou ja, dat is normaal gesproken overwinning helaas niet gelukt. Maar dan had ik in de halve finale gestaan met FC Den Bosch. En dan,
als je verloor in de kwartfinale van VVSB. Ja, ik wil daar niet meer over hebben. Maar. Goeiedag. Dat is wel zuur. Ongelukkig. Dat is wel zuur. Ja. Ongelukkig, ja. Maar ja, je kan zomaar met een gunstige loting zijn de halve finale. En als je dan 2 keer geluk hebt, dan Heerenveen haalde ooit de bekerfinale in 1993. En toen schakelden ze weliswaar PSV uit. Maar stonden ze in de halve finale ook tegen Helmond Sport. Ja, weet je, zulke dingen, dat kan natuurlijk. Ja. Die wonnen ze met 5-0, dacht ik. En in de halve finale, toen ze de beker wonnen, moesten ze tegen Volendam. Kwartfinale NEC. Maar jij hebt Luc een soort van uitgelachen omdat hij dat zei. Ik weet niet of ik iemand zei het van, jouw maatje die had gezegd kortste weg naar Europa. Toen dacht ik, ja, dat zie ik hem wel zeggen. Ja. En menen. Dus het is, ik geloof ook wel. Maar gaat Cambuur de beker serieus nemen? Ik hoorde in de stellingen van wel. Ik denk niet dat... Kijk, het zou kunnen hè, dat er links en rechts wijzigingen toegepast worden. Alleen, dat betekent niet dat je het niet serieus neemt. Jawel. Hè? Nee. Als de beste spelers gewoon die zaterdag daarna maar kunnen spelen. Als je het serieus neemt, stel je de beste elf. Maar stel, je hebt Mark Diemers heeft wat last. En dat had hij vorige week. Ja, dat had hij. Hè? Stel, hè? Ja, hypothetisch. Hypothetisch. En je denkt van, wat is onze doelstelling dit seizoen? Nou, de doelstelling is om het zo goed mogelijk te doen in de competitie. Dan kan me voorstellen dat hij die keuze maakt van... maar het had ook kunnen zijn, als het een competitiewedstrijd was geweest die tussendoor kwam, dat je dacht... Kijk, je moet ook wel kijken van... je hebt een team en dat team moet zo fit mogelijk zijn. En moet zo goed mogelijk presteren. Ja. Maar dan gaat het misschien om 1, hooguit 2, meestal. Maar meestal wissel je de keeper. En ik denk dat Henk wel 4-5... 6 spelers. Ja, jongens, we kunnen toch ook niet doen alsof we verbaasd zijn. Want een paar weken geleden zat Sander van der Heijden hier. Ja. Die heeft het meermaals ook hier verkondigd. Ja. Van dat Cambuur de beker niet serieus moet nemen. Kost alleen maar energie. Sander en Henk is 2 handen op 1 buik. Hebben dezelfde visie. Dus we kunnen heel veel wisselingen niet uitsluiten. Dat kan best om 4-5 wisselingen gaan. Ja, er zijn ook wel revanchegevoelens. Hè? Kijk, dat is wel het vervelende. Omdat je net verloren hebt met 4-2. Ik denk... toch wel dat je denkt van... als je op het veld staat, wil je natuurlijk alweer winnen. Kijk, dat is het. Er is niemand die op het veld staat die denkt van... vandaag hoeft het allemaal niet. Nee. Maar wie zou jij dan, zeg maar, als jij was de coach... wie zou jij dan tegen een RKC voor de beker bijvoorbeeld op nummer 9 zetten? Op nummer 9? Binder ritme geven. Dat zou kunnen. Of zou je gewoon met je eerste spits gaan spelen met Jort van der Zanden? Dat kan ook, ligt eraan hoe die er fysiek voor staat. In dit geval. Dat is ook zo. Maar goed, Heerenveen neemt in ieder geval de beker wel heel erg serieus. Hoorden we net van Robin Veldman. En ik heb begrepen dat Mauricio van Axel Dongen zit ook weer bij de selectie. Ja, de vraag is wel hoe lang je kan spelen. En dat is een beetje lastig bij bekerwedstrijden natuurlijk ook. Hè? Want kijk, hij kan misschien 40 minuutjes spelen of zo. Dus dan zou je zeggen van gooi hem misschien de laatste 10, 20, 30 minuten in. Alleen als je hem, laten we zeggen... in de 80ste minuut erin gooit. En is dat 2 voor. Maar dat wordt toch nog verlenging. Daar moet je er wel weer even die 30 minuutjes door. Dus dat is wel lastig om te bepalen hoeveel minuten hij gaat spelen. Maar en Heerenveen kennende... Moet je hem laten starten. Kun je hem in de rust eruit halen. Ja, maar als je niet meer dan 40 minuten kan spelen. Ja, en Heerenveen kennende draait het straks uit op een verlenging. Want VVV heeft het te pakken. Hè? Weet ook maar weer met 1-0 van Eindhoven. Ja, wel een hotel geboekt deze keer, hè? Ja, ik heb een hotel geboekt. Een hotel in Horst. Daar kom je bijna nooit, toch? Ben je wel eens in Horst geweest? Nee. Toch zijn 3 mensen aan deze tafel er wel eens geweest. Ja, Horst. Slechte ervaring. Hostel. Horstel? Nee, we zijn bordeel zit daar. Het heeft alles te maken met het damesvoetbal, het vrouwenvoetbal. Dat was toen met de dames die hadden zich gekwalificeerd voor het WK in Nieuw-Zeeland en in Australië. En dat ligt om de hoek. Dus zo zuidelijk mogelijk, konden we wel een beetje winnen. En toen was daar een trainingskamp. En toen konden we daar, want er deden 3 Friezinnen mee. Moeten jullie me even helpen, jongens. Kasperij, uiteraard Sherida Spitsen en Fenna Kalma. Die uiteindelijk niet ging. En wij willen ze alle 3 graag interviewen, die 3 dames. Dat zijn 3 Friezinnen. En toen zei de persdame van de Nederlandse Leeuwinnen... jullie kunnen 2 vrouwen per keer spreken. Dus dinsdag 2 en woensdag ook 2. Ja, maar toen zeiden we van, het is best wel een end. Van Leeuwarden naar 3 uur heen, 3 uur terug. Niks mee te maken. Dus ik ben op dinsdag naar Horst gereden voor Sherida Spitsen en Kasperij. En een dag later ging Roelof naar Horst voor een interview met Fenna Kalma. Ja. Die uiteindelijk niet ging naar het WK. Jij had Andries Jonker nog, hè? Andries Jonker. Ik denk toch maar eventjes wat uithalen. Maar morgen is het afscheid van Sherida Spitsen. Je weet hoeveel interlands heeft gespeeld? Ik zou gokken. 144. Ja, meer. 200. Nee. 47 en morgen komt 8. 247, echt niet normaal. Ja.
Hoe vaak spelen die? Ze spelen elk weekend. Op 16e zat ze er al bij. Ja, dat is wel waar, ja. En die is nu, hoe oud zal ze nu zijn? 35. Ze heeft bijna 20 jaar. Ja. Maar het is dus altijd wel een beetje lastig voor ons als pers om wat met voetbalvrouwen te doen. Daar komt het een beetje om neer. Want we hebben dit meegemaakt. We wilden ooit ook naar de Champions League. Want er speelden Spitsen. En wie speelde dan? Was toch nog een Friese dame? Tine Hoekstra. Tine Hoekstra speelde altijd Champions League Ajax voor het eerst. Wij denken, dat is hartstikke leuk. Gaan wij aandacht aan besteden. Wij accrediteren, zoals het heet, perskaartje aanvragen. Ja, u kunt wel komen, maar ik weet niet zeker of je kunt interviewen. Ja, wat moeten we daar dan? Nu ook weer. Wij willen zijn bij het afscheid van Sherida Spitsen. Nou, dan vragen we van, kunnen we daarheen? Ja, persaccreditatie geregeld. Kunnen we tijdens de wedstrijd filmen? Nee, mag niet. Hoezo niet? Nee, het mag gewoon niet rechten. En niet eens per se rechten, ze geven gewoon geen toestemming. Na de tijd is er een ceremonie met allemaal bloemen en weet ik veel wat voor Sherida Spitsen. Mogen we dat dan filmen? Mag ook niet. Mogen we haar dan voor de wedstrijd wel interviewen? Ook niet. Dus ja, nu is wel een beetje de conclusie. Wat moeten we daar eigenlijk nog? Ja, tot zover de ergernissen van Roelof. Brengt mij bij de joggersvragen, de kijkersvragen. Want er zijn veel vragen binnengekomen voor jou, Jort. Maar de eerste is toch echt... Ja, die is voor Roelof. Want Joost... Ja, sorry Joost. Goed verhaal. Ja, goed verhaal. Joost die vreegt hem al hoe Heerenveen zo gauw als mogelijk van het laatste minuten-syndroom afholpen worden in. Geen persoonlijke fouten meer maken. Dat is het eigenlijk gewoon. Goed zo. Oké, dankjewel. Lach je maar nou uit, Jort? Nee. Dit is iemand die wil weten, en misschien heeft deze meneer daar wat twijfels over. Dit is wel een vraag voor jou. En die vraagt zich af wanneer jij weer 100% fit bent. Ja, ik denk dat hij daar twijfels over heeft. Ik ben ooit fitter geweest dan dat ik nu ben. Ja, kijk, je mist een beetje een voorbereiding. Je mist een voorbereiding. Kijk, dat geeft wel een tikkie. En het is nog steeds wel dat er... soms rekening wordt gehouden met dingen van... misschien is dit een beetje hieruit die training. Of ze vragen opvallend vaak de medische staf van... En hoe gaat het, hoe voel je? Is het, Want je kwam geblesseerd binnen vanuit Schotland. Ja. Dus daar dus ik komt geloof die wel dat achterstand zit nog steeds een aandachtspuntje. Maar voor... Wat is het nou? Oktober? Nou, voor het eind november wel. Ja, toch? Ben je tegen 21 november tegen ADO? Dan ben ik topfit. Topfit. Dit is ook een vraag van Klaas. Die is misschien geïnspireerd door Maarten. Die vraagt van, kan jij misschien ook op 6? Kan ik ook op 6? Ja. Soms zit ik zo te kijken zo en denk ik, op 6, dat moet wel lukken, toch? Je hebt toch ervaring, Jort, op 6? Bij je interlandcarrière? Ja, dan speel je wel zo met 2 6'en zo. Dat is al wel wat veiliger. Bij Bonaire? Ja, de tempo ligt wel iets lager. Dus ik denk dat ik heel erg warmer daar. En, ja, daar zal het in zitten. Ja. Maar ben je dan de spelverdeler of echt een mannetjesputter? Ja, meer spelverdeler, ja. Maar ja, je moet daar ook wel... vaak staat er een beetje bij de tegenstanders... die hebben niet overal hele goede spelers. Maar vaak wel zo'n beetje op 10 of op linksbuiten. En dan kom je als rechter 6... moet ik toch wel het bekkie wel regelmatig ondersteunen. En zo'n 10 die moet ik dan ook wel uitschakelen. Ja, maar veel mensen weten dat natuurlijk niet. Want jij bent natuurlijk iets wat rossig. Maar jij bent gewoon international van Bonaire. Ja. Bossenaar en international van Bonaire. En bezienswaardigheid. Nou, dat valt wel mee, denk ik. Ja. Maar hoe ben je daar zo gekomen? In eerste instantie ben ik daar gaan wonen. Hè, toen, mijn ouders. Ik was met 2 nog niet zo zelfstandig. Maar, en dan heb ik van mijn 2 tot mijn 7 gewoond. En volgens mij gelden daar wat betreft het nationaliseren hetzelfde als de Nederlandse regels. Want het is natuurlijk nog steeds onderdeel van Nederland. En als je ergens 5 jaar in Nederland hebt gewoond, dan kom je in aanmerking voor een Nederlands paspoort. En dusdanig ben ik ook speelgerechtigd voor Bonaire. Heb je nog wat gewoontes overgenomen van Bonaire? Want we hadden een bepaalde tijd afgesproken vandaag, maar je was keurig op tijd. Ja, ik was zelf ook verrast, hoor. Wat doe ik hier 3 minuten van tevoren ook? Er zit wel iets van de mentaliteit wel een beetje in. Ik maak me niet zo heel snel druk, ook over de tijd. Eigenlijk niet zo. Over doelpunten maken voor de spits, wat er van je verwacht wordt? Ja, het wat nuchterder in het leven staan misschien. Maar dat kan ook gewoon komen. Kijk, ik heb ouders die dachten van, we gaan naar Nederlandse Antillen, want mooi. Dus ik weet niet of per se de Nederlandse Antillen is die mij nuchter hebben gemaakt, of gewoon de nuchterheid van mijn ouders. Dat zou ook zomaar kunnen. Ja, een beetje, wat is nature-nurture vraag. Ja. Wat deden ze daar eigenlijk, je ouders? Zaten in het onderwijs. Ja. Maar jij bent dus international van Bonaire. Nou is het wel zo dat Bonaire is niet aangesloten bij de FIFA. Dus Bonaire zien we niet zo snel op een WK voetbal. Nog niet, nee. Nog niet? Oh, dus je hebt plannen?
ik denk dat ze wel die ambitie hebben om lid te worden van de FIFA. Ja, want als je nu kijkt naar bijvoorbeeld Suriname. Die zijn nog maar 2 wedstrijden verwijderd. Curaçao ook. Ja. En Curaçao ook. Maar bij Suriname voetbalt Heerenveen-speler Dylan Vente... die geblesseerd geraakt is door de ingooi van Oliver Brouwer. Weten we nu sinds kort. Maar die twijfelt een beetje van... wil ik dit eigenlijk wel? Want het is een lange vlucht eerst naar Suriname toe. Dan moet je daarna ook nog weer een uitwedstrijd. Moeten ze naar Panama, dacht ik. Hij zei, je zit altijd economy class. Zoek het even op, want dit is Google. Doe daar ook gewoon economy class. Economy class, ja. En dan zegt hij last van mijn knieën. En dan kom je pas op donderdag terug. En dan moet je het weekend weer voetballen. Ja, snap je dat hij twijfelt? Want aan de andere kant kan je ook historie schrijven met Suriname voor het eerst op een WK. Ja, ik snap het. Alleen, ik denk als zo'n WK dan in het verschiet is... dan zijn dat wel dingen die je... Kijk, en ik weet niet hoe dat bij Dylan is qua het gevoel voor Suriname. Kijk, ik heb daar gewoond. Ik ken het eiland goed, Bonaire. En dat is echt wel een onderdeel van mijn leven. Nog steeds en geweest. Dus misschien voelt het voor mij wat meer als mijn eiland dan hij dat met Suriname heeft. Maar dat kan ik voor hem natuurlijk absoluut niet invullen. Maar het is wel af en toe... Ja, ik heb ook wel eens... had ik een Nations League wedstrijd op St. Vincent. En toen vloog ik naar Houston. En van Houston naar Miami. Van Miami naar St. Vincent. En dan op de terugweg weer Miami, New Jersey, Amsterdam, Edinburgh. Maar toen voetbalde je nog in Schotland. Ja. Had je wel gewonnen? 1 gewonnen, 1 verloren. Van St. Vincent? Nee, 2 keer tegen Montserrat gespeeld. Op St. Vincent. St. Vincent en de Grenadines? Ja. Kijk eens. Dat zijn wel fantastisch avonturen. Dat is wel een mooi avontuur. En hoe was het met je knieën toen? Ja, ik heb daar niet zo heel veel last van met het vliegen en zo. Jij vliegt business class? Voor minder... ik vind altijd... Ik zie altijd die mensen doorlopen voorbij die gordijntjes. Ik zeg, wat doen die daar hier? Dus ik ga hier gewoon meteen zitten. Ik zeg, wat doen die? Werken die hier? Ja. Nee, ik denk dat veel mensen dat wel denken. Hè? Dat je alleen maar business class vliegt. Dus ik heb nog nooit gevlogen. Nee, precies. Nee. Maar goed, jij hebt ook inderdaad gevoetbald in Schotland. En daar heb je echt Guinness leren drinken. Terwijl Guinness is Iers, hè? Oh, sorry. Ja, ik denk, zeg het even. Is dat een grote fout? Ja. Vodka. Maar je dronk het daar wel. Maar hier verkoopt ze ook Guinness natuurlijk. Ja, dat klopt. Ja. Maar Split the G, hè, is dat dan... ik heb dat teamgenoten. Toen dacht ik, dat is niet de eerste keer dat jij dit doet. Geen probleem daar. Maar ja, daar lusten ze wel. Ik heb een keer een anekdote gelezen dat je ook een soort van genoodzaakt was om Guinness te drinken, omdat dat donker is en dat is in de pub voordelig. Ja, dat weet ik niet. Is niet mijn anekdote, denk ik. Dit. Nou ja, volgens mij stond eerder dit jaar in VI verhaal dat je dat... Want als je gewoon bier dronk... Oh, ja. Hij was wel voor jou, toch? Ja. Ze hadden nog wel het idee, vooral na een paar biertjes gedronken te hebben, om dan een leeg bierglas even weer te vullen met eigen vloeistof. En dan moest je wel oppassen, want er zijn wel spelers die daar wel een sipje van genomen hebben. En toen dacht ik, als ik nou Guinness drink, dan kom ik in ieder geval niet in problemen met dat ik denk van, dat is mijn bier. Ja, klopt. Ja. Het is wel mijn anekdote. Ja, toch wel. Gelukkig. Je hebt zoveel anekdotes. Ja, dat is ongelooflijk. Je vergeet het. Op een of andere manier lijkt Arjen er ook een type van. Dat hij vroeger in Harde Grijp dan dat stiekem ook in zo'n flesje bier piste. En in het trefpunt even. Nee, ik ging niet in bier pissen. Nee, dat niet? Nee. Wel in shampooflessen. Ja, natuurlijk. Ja, dat hoort er wel bij. Ja, dat vind ik... Oh, jij zegt ook ja? Ja, ik ken dat wel van dat mensen dat deden. Ja. Jij kent mensen die dat deden? Ja. Luc Brouwers? Nee. Ja, Luc Brouwers pist in Of mensen die aan het haarwassen zijn en dan de hele tijd bijgooien. Ja, dat is ook een klassieker, toch? Maar ook in een warme douche, dan merk je het ook niet als iemand tegen je aan staat te pissen. Nee, ook niet. Nee. Dus dan, Maar gebeurde dat in Schotland ook wel, bij Dundee? Ik denk dat een beetje de voetbalhumor die er tegenwoordig in Nederland wat meer uit is. En dat is daar nog wel een beetje de cultuur. Alleen, ja, het was niet dat het constant op moest passen, maar shampootjes, was natuurlijk niet om achterover vallen. Dus ik had wel snel door van, hier gaat iets niet helemaal goed. Nee, en nu bij Cambuur dan? Gebeurt het dan ook? Zijn daar ook een beetje de sfeermakers? Dat gebeurt wel minder, hoor. Dat soort dingen... Bouwhoef heeft er nooit tegen je benen aangelopen. Nee. Ja,
dit was wel weer wennen. Het is niet alsof ik 20 jaar in Schotland heb gezeten, zeker niet. Maar dat ik wel dacht, het is wel weer gewoon weer anders. En je hebt een wat jongere groep. En vaak zijn het wel... Kijk, ik zat bij Eindhoven met wat oudere gasten. Ja, ik heb wel eens voetbalschoenen van Jens Verzon gewoon in de vriezer vol laten lopen. En dan de volgende ochtend iets vroeger komen dan een blok ijs. Zo met die voetbalschoenen op zijn plek leggen. Kijk, dat soort dingen. Ja, daar hou ik wel van. Moest ik de rest van het jaar... We hadden van die kluisjes, maar die gebruikten we nooit. Maar de rest van het jaar heb ik mijn voetbalschoenen in mijn kluisje. Schrijvertje dicht. En naar huis, Dat soort dingen, dat is dan toch wel een beetje wat de oudere gasten... die dat dan mee hebben gekregen van de generatie daarvoor. René van Dieren, ken je die? René van Dieren? Nee. Die was daar ook... Volgens mij speelde hij bij Excelsior. Dat was ook een man die altijd in de weer was met bekertjes water op... En die maakte dan hele achtbanen van. En natuurlijk de tijgerbalsem aan de binnenkant van de spijkerbroek. Vaseline op die klinken en zo. En dan technische directeur bij Eindhoven die dan... Godverdomme. Jort, wat een jij daar? Ik weet nergens niks van. Ja, heerlijk. Bij Den Bosch, ik denk dat we wel wat uitgehaald hebben. Wel, zo van Misschien niks naar binnen te binnen. Keukenfolie zo op zo'n wc. Van de huishoudfolie, zodat dan strak op die bril en dan daar weer de bril overheen. Dan zie je het niet. En dan zie je het niet. En dan moet je hopen dat er niet dat er iemand moet. Nummer 2. Ja, schijten. Je mag hier dat aan. Schijten, dat doe je natuurlijk. Dat merk je ook gelijk natuurlijk. Maar plassen van. Nee, juist niet. Ja, als je plast, dan maakt je er een hele kliederboel van. Dat heb ik thuis een keer gedaan. Ja, een goed idee. Ja, heel goed idee. Ja. Nee, maar juist als iemand dan moet schijten, dan valt er niks aan beneden. Dus dat blijft dan even lekker allemaal hangen bij jezelf. Ik ben nog 3 keer aan het vegen. Uitstekend. Oh, heerlijk. Mooi, want ik heb Luc nog geërfd van... heb je nog mooie inside information over Jort? Maar nee, dat doe ik niet. En jij komt wel weer deze grap aan. Nee, maar het is niet... Kijk, dat soort dingen werden wel... Of Luc daar nou bij was. Waarschijnlijk dat weet ik niet. Waarschijnlijk wel. We kunnen het Luc gewoon morgen vragen. Moest je nog vragen naar je vakantiewoning in Brabant? Een vakantiewoning in Brabant? Als je daar op zoek bent. Ja, ik ben nog wel een beetje aan het kijken hier. Maar je moet vaak... die kosten gewoon geld tegenwoordig. Ja, echt waar? Ik denk, zal wel als Brabander, dan krijg je dat niet toegewezen, denk ik. Nee, dat is... het is altijd wel handig om dan in een periode dat je wat langer vrij bent, dan even naar Brabant. Ja, ik heb natuurlijk een kleine en dan zit je dan vaak al heel erg vast in Leeuwarden. Ja. Want met oppassen en zo, het is allemaal niet om de hoek. Toen dacht ik, dat is wel makkelijk als je dan gewoon, 2-3 dagen lekker naar Brabant kan, om dan wel meer vrijheid te genieten. Maar nee, dat is allemaal Ik heb wel een goed idee, jongens. Waarom zullen we niet een keer jou nog een keer uitnodigen en dan samen met Luc? Lijkt me wel gezellig. Ja, dan laten we allemaal gewoon thuis. Ja, uitnodigen kan altijd. Hè? Ja, toch? Ja, nooit geschoten, altijd mis. Nee, dat kan trouwens, ik moet nog 1 ding met jou bepraten, Roelof. Maxence Rivera. Oh ja. Ja, ben je daar nou gecharmeerd van? Luc levert, Maxence levert niet. Oh. Nee. Nou ja, kijk. De linksbuiten van Heerenveen. Ik ben er even ingedoken. In zijn data. Daar waren we wel bang voor. Gegevens. Je kijkt me met grote ogen aan. Ik ben helemaal benieuwd. Ik ben van de data. Hij is... Hij heeft bijvoorbeeld qua expected goals zit hij hoger dan Hatsmoussa. Hatsmoussa heeft echt 5 doelpunten gemaakt. Rivera 0. Dat zegt wel een beetje over zijn efficiëntie. Hij scoort gewoon te weinig. Hij heeft 0 doelpunten, 1 assist in 10 wedstrijden. Maar het is wel een bezig bijtje. Hij is wel constant aanwezig. Hij komt zijn mannetje voorbij. Heeft heel veel progressive runs. Progressive runs? Ja, progressive runs. Okay, ik vraag Geert van Tuinen morgen even wat dat betekent. Hij loopt heel veel met de bal, maakt hij meters. Hij is ook goed in het verdedigende element. Dus daar is hij allemaal wel... Maar ik ben wel een beetje klaar mee eigenlijk. Dat is eigenlijk een beetje... Je bent er klaar mee? Ja. Ze hadden gewoon wat mij gewoon... Ik heb net al Veldman nog voorgelegd. Wat mij heel erg verbaasd heeft in de voorbereiding... is dat ze de hele voorbereiding heeft geroepen... we gaan nog gewoon linksbuiten halen. We gaan nog gewoon linksbuiten halen. En op een gegeven moment werd het narratief... alleen halen we nog een linksbuiten als het een buitenkantje is. En de buitenkantje kan niet meer. Van Dongen, toch? Van Axel Dongen. Ja, nee, maar die was toen al gehaald. En dat was ook eentje onder de mom van... levert hij, dan levert hij. Ze wilden nog een buitenspeler met echt de X-factor. Dat werd steeds genoemd. Van Axel Dongen krijgt per wedstrijd... eigenlijk min of meer per minuut betaald. Het is niet letterlijk per minuut, maar dat hangt een beetje vanaf hoeveel minuten per wedstrijd hij maakt. Dus en dan heeft hij niet zoveel salaris overgemaakt gekregen dan? Nou ja, nee, hij heeft het salaris heeft Ajax nog steeds. Dus ze hebben niks van het salaris overgenomen. En hij verdient volgens mij ongeveer 9 ton bij Ajax. Nou, dat verdient hij ongeveer ook bij Cambuur. Ja. Had ik al wel een vakantiehuisje gehad. Dan kun je wel een vakantie. Ja. Dat zijn ook wel in Spanje. Ja, dat zijn evenveel als 3 spelers van Marokko hebben gekregen na het behalen van het wereldkampioenschap. Nee, maar Rivera, hij moet gewoon leveren en hij levert niet. En dat is, ik vind misschien...
Rivera wel het verschil tussen onderin de middenmoot en het verder bovenin het linkerrijtje. Omdat Rivera een speler is die dus niet levert. Trensko levert, Vente levert, Meerveld, ook een Bossenaar, die levert wat minder. Maar die gaat het waarschijnlijk nog wel leveren. Nou goed jongens, we willen er wel een beetje met een lach uit, want dit is allemaal veel te serieus. Ben jij al een beetje gespannen trouwens? Want aankomende vrijdag heb je een nieuw programma, hè? De Nijsmakkers. Ja, Nijsmakkers gaan we maken. Ben je gespannen? Ja, dat was ik niet. En ik was dit weekendje weg. En op een gegeven moment sliep ik een beetje slecht. Dus zei mijn vrouw, ja, maar je bent toch een beetje zenuwachtig voor het nieuwe programma. Zit ook wel wat druk op natuurlijk, want je wil niet dat 2 programma's vlot. Vaak zie je dat. Dat is maar allemaal programma een beetje zonder mol. Die denkt van, weer nog een programma. Ontwikkeld doen we hier bij Omroep ook. Ja, precies. Maar goed. Nijsmakers komen er vrijdag om 5:30 op tv. Komt ook op Spotify. Nou, hartstikke goed. Podcast. Maar we praten over het Friese nieuws met 3 vrienden van me. Hartstikke fijn. Nou, we gaan het allemaal meemaken. We zijn er al. We zijn er doorheen. Of je moet nog iets dringends hebben, anders ga ik naar de overdenkingen. Ja, ik was wel benieuwd. Want ik bedoel, we hebben het over Jortse fitheid gehad. Over 9,5, 10, 9. Maar heb je het wel een beetje naar je zin in Leeuwarden? Ik heb het zeker naar mijn zin. Ja. Je zegt stad, dat mooie Brabander, mooie je stiekem toch wel weer terug naar Brabant. Dat blijft toch een beetje trekken. Maar Sint-Jan of de Oldenhoven? De Oldenhoven, die hebben ze... Als ze die eerst eens even recht proberen te zetten, dan... dan kies je voor de Oldenhoven. Eerst even naar recht. Dundee of Leeuwarden? Leeuwarden is een mooiere stad. Ja, zeker. Goed zo jongens. Nou, dat brengt me eigenlijk ook al een beetje bij de overdenkingen. Oh. Ja, want ik kan hier wel gewoon mee doorgaan. Okay. De eerste overdenking. Je moet dus kiezen en we komen er niet op terug, Jort. Ja. Maar de eerste overdenking is voor Roelof. Maxence Rivera of Ezer Gurbuus? Ja, dat gaat nu nog voor Rivera. Nou, ik ben er klaar mee. Een heel betoog, ik ben er klaar mee. Het is makkelijk als je weet dat ze er niet op terugkomen natuurlijk. Ja, maar we kunnen wel even onze verbazing uitspreken. Ja, dat zeker, ja. Maar goed, het is dus Maxence Rivera. Een nieuwe linksbuiten of Rivera? Nieuwe linksbuiten. Oké, dan Andor. Met de beloften voor de beker tegen RKC of met de basis van afgelopen vrijdag? Ja. Cambuur doet het eerste. Ik zou zeggen tweede, want het schijnt de kortste weg naar Europa. De kortste weg naar Europa. Dat is mooi. Dat heb ik van Jort geleerd. En de laatste is voor Jort. Jort, je moet kiezen en we komen er niet op terug. Een Guinness of een hersbokje? Guinness. Een Guinness. Goed zo, ik noteer hem. Dank je wel dat je er was. Volgende week, dan zit hier op deze stoel Gert-Jan Verbeek. Zo. Ja, hebben we nog leuke vragen van Gert-Jan Verbeek? Heb jij misschien nog een vraag van Gert-Jan Verbeek? Woont hij nog helemaal in dat bos? We gaan hem volgende week vragen of hij nog in dat bos woont. Bijzondere, vond ik wel heel bijzonder. Wat ik me afvraag... Vakantiewoning in bijna. Jort, wat zou Hiballen van deze uitzending zeggen? Jort, weinig gepraat vandaag. Weinig gepraat. Goed zo jongens, volgende week dan ben we er weer met een nagelnije oorlevering van de Sportcast. Dan dus maar Gert-Jan Verbeek. Dag.